Nós celebramos a clausura de AIA 2024 e o começo de AIA 2025. Nós estamos sumamente contentes com a AIA 2024, com a AIA, caminho da nossa crescente Europa e do mercado de Aruba, mas também nós expandimos o serviço para o Dutch Caribe, para o Suriname. A AIA com o Wildback, de temporada relativamente curta, nós temos uma boa acolhida no mundo financeiro e no mundo de negócio na Aruba. Ja, per 1 juli 2024 zijn we opgestart met TAX. Dus dit eerste half jaar zijn we vooral bezig geweest met voorbereidende werkzaamheden. Maar toch hebben we een flink aantal klanten gekregen dit jaar. Dus, en dat hopen we volgend jaar te gaan uitbreiden. We gaan ook beginnen met audits in 2025. En we zijn klaar voor meer groei. We zoeken ook een nieuwe medewerker. Dus als er nog mensen geïnteresseerd zijn. We hebben audit, advisory, tax en compliance. Dus, en ik doe dan het taxgedeelte voor mijn rekening. En dat is voornamelijk, dus we doen de belastingaangifte, we geven belastingadvies, we doen tax audit, we dienen bezwaren in, we gaan naar de rechter toe. We hebben overleg met de Belastingdienst om zeg maar compromis op te stellen. Dat is het een beetje.